Jennifer Gerling-Simons vindt het geen kiezersbedrog dat ze niet bewilligd heeft om parlementariër te worden. Dit zei ze gisteravond in het ATV-programma Verkiezingsupdate. Simons is de afgelopen 10 jaar DNA-voorzitter geweest. Volgens haar zeggen mensen niet dat het kiezersbedrog is wanneer een gekozen DNA-lid ervoor kiest minister te worden of besluit een andere functie te bekleden. Dit is dus een normaal verschijnsel, benadrukt Simons. Het is normaal, het is wat we doen. En ik heb gezegd, als we in de regering zouden zitten, mee zouden doen aan de regering, zou ik in die regering of voor die regering iets anders gaan doen. En dat zou men het normaal vinden. Maar is het omdat je dan niet aan de regering bent, omdat je anders standpunt hebt? Ik zeg, mijn werk is gedaan in de nationale kwestie. En de partij wil me op de lijst zetten, dan heb ik dat gedaan en daar gaan we de verkiezingen in. Zou je deel zijn van de regering, dan ga je iets anders doen. En ben ik, zijn we geen deel van de regering, dan ga ik iets anders doen. Ik ben, sorry, ik denk dat ik 24 jaar mijn krachten heb gegeven in het instituut. Er zijn ook andere mensen later die daar bezig zijn. En ik zal ondersteunen, zowel mijn fractie, de partij in de zin van wat er allemaal moet gebeuren om daar de evaluaties te doen, maar ook gewoon als burger. Ik heb het altijd gezegd en ik weet dat men het vaak niet serieus neemt als politici dat zegt. Ik kan mijn land van diverse hoeken dienen. Ik heb een bepaalde deskundigheid, een bepaalde ervaring, ik kan verschillende dingen doen. Verder is Simons het niet mee eens met de uitspraak dat vaker is gedaan door de oppositie dat ze op een dictatoriale manier leiding gaf aan het parlement. Ze zegt dat elke verandering in samenspraak is gedaan met de oppositie. Ik heb niets gedaan waarvan ik zeg ik verander dit en ik verander dat. We hebben het altijd samen gedaan. De besluiten zijn door huishoudelijke vergaderingen genomen. Ja, soms stond ik wel verbaasd over wanneer we in de huishoudelijke vergadering iets samen hadden afgesproken en plotseling te horen dat de voorzitter dit of dat had besloten. Dus ja, maar dat is de politiek en als je in de politiek zit, dan schuilt iedereen, andere mensen prijzen de hemel in, andere zeggen dit en dat. Als je de hele dag gaat bezig met wat mensen vinden, dan kan je niet werken. Wat ik gedaan heb is vastgehouden aan de lijn die ik in 2010 heb uitgezet om het parlement te versterken, zowel materieel, capaciteit, ondersteuning, de transitie naar wat we noemen een open parlement, dat in de wereld ook wordt nagestreefd, parlement dat steeds meer toegankelijk wordt voor burgers, kinderen, jongeren, iedereen die iets wil weten wat er gebeurt, constante uitzending van de vergaderingen, zodat het de bevolking ook kan zien wat daar gebeurt. En dat was er vroeger niet. Hè? Jennifer Gerling-Simons tot vandaag voorzitter van DNA. Zij sprak gisteravond in het ATV-programma Verkiezingsupdate. Na 24 jaar haar diensten te hebben geleverd aan DNA, komt zij niet terug in het nieuwe parlement.